Goedemorgen, lieve mensen. Dit is Lumeria met het positieve bericht op vrijdag 22 december. Ook vandaag vieren wij de winterzonnewende. En wellicht zijn er in verschillende plekken in het land, zeker in Drenthe, het met winter horen blazen en andere gebruiken, de klokkenstoelen die geluid worden. Dat is eigenlijk allemaal om die duisternis. Het duivelse, de entiteit dan allemaal weg te jagen en ervoor te zorgen dat alles opgeruimd is, zodat het licht in zuiverheid en liefde kan worden ontvangen. We zijn vandaag een 77-14-5 dag. En vandaag kan het best wel een beetje chaotisch en druk zijn, druk op de weg. Wellicht moet je nog naar een kerstborrel toe of organiseert school nog iets. Of heb je van allerlei afspraken of had je geen afspraken en is het gewoon heel druk met alles wat je nog moest doen. Nou, relax. Aan deze dag komt ook weer een einde. Dit is ook een meestergetaldag. En dat betekent ook dat je ook even kan zien wat het jou brengt. Wat is er nou in jouw omgeving? Welke kentekens kom jij veel tegen? Wat voor reclame hoor jij de hele dag? Welk liedje valt jou gewoon op en welke tekst heeft dat liedje? Heel belangrijk. En hoe zorg jij ervoor dat het licht terugkomt? Toen ik op dinsdag deze filmpjes maakte, toen ging ik naar mijn atelier toe, mijn healingcentrum, hè, daar verpak ik ook de pakjes die naar jullie toe gaan. En toen deed ik de radio aan en toen waren de carpenters ervoor. I'm on the top of the world looking down on creation. Nou, ik zal niet verder zingen, want dat, nee. Als ik in een medbed kan, dan wil ik ook een leuke zangstem. Niet om er wat mee te verdienen, maar om ook leuk te zingen. Die was ik vergeten. En dat zal ik jullie vertellen. Dat is wel leuk. Hoe kom je daar dan aan? Hè? Dat je gewoon niet, ja, iedereen kan zingen. Nee, niet iedereen. Soms heb je in het vorige leven zoveel ervaring erop gedaan. En is er zo vaak wat gebeurd dat jouw stemmetje in jouw DNA al gewoon nog wat heling mag gebruiken? Ja, dat. Goed, ik kan in vorige levens kijken. Ik weet wat vandaan komt. Het is allemaal goed. Ja. Ja, dus prima. Ik nou, ambassadeurs met lezingen heb ik het wel eens verteld. Ik weet niet of ik het wel eens in een filmpje vertel, maar dat hoeft ook niet. Zo'n dag ging dat hoofdje eraf. Ja, met die stembanden, dan durf ik niet altijd meer wat te zeggen. Hè? Laat staan, zingen. Goed, 22 december, vrijdag 22 december. Hele mooie kaart uit het adventkalender. I'm on the top of the world. Nou ja, hier. Vandaag vangen we het licht en brengen we de zon weer terug naar ons noordelijk halfrond. We koesteren de kracht van de zon en manen onszelf even tot rust. Ik keek in mijn agenda en toen dacht ik: wow, donderdag, als ik dan pakjes verstuur, dan kunnen die nog voor kerst er zijn. Vrijdag, nou, dat weet ik niet. En dan heb ik zaterdag, zondag, maandag. Ik weet niet wat ik moet doen. Ik heb straks 4 dagen gewoon niks te doen. Ik weet wel wat ik ga doen hoor. Ik ga heerlijk gewellen van een mooie boek van Radio Cinema. Ik heb er nog een paar. Heerlijk. Muziekje op, Peter naast me, kopje thee. Laat mij maar 4 dagen zitten. Heerlijk. Nou, ik hoop dat jullie ook lekker rustig aan. We gaan wel wat leuks doen hoor. Maar gaan jullie ook alsjeblieft leuke dingen doen? Verheug je erop dat je 4 dagen lang gewoon lekker mag doen waar je zin in hebt. En lekker in je huis, een vuurtje stoken. Altijd fijn om te doen. Nou, ik wens jullie een hele mooie dag. Dag lieve allemaal.